Vandaag zijn we op locatie bij... Prikkellimonade is vandaag in Maalberg. En we hebben een aantal klachten binnengekregen over die hangouweren daarachter. We gaan ze vandaag eens even flink aan de tand veulen. Heren, we zien van TV Prikkellimonade. En we hebben nog allemaal klachten over ik binnengekregen. Je zou hij de boel een beetje terroriseren. Nee, dat is niet zo. Wij hier Rotsemaat zijn de jongeren. We houden ons netjes. We zeggen wel eens een paar woorden onderheen, maar dat is het totaal. Nee, maar die jongeren, dat zit hier ook, zeg je mijn zus. Ja, als je een doen, maar dat passeert. Zeg, maar wat vertelt jij allemaal? Dus heel het verhaal dat de kuntjes die langslopen. Ik vond het niet toch voor dat niet. Zeg maar Lies, maar ik vind dat wel interessant van die vetjes, wel eens weten. Kun je nu gaan langs? Dat is toch een bruin? Wordt je dan doorgeprikkeld? Jazeker. Ja, nu staat er nog Verandering met spijt eten, hè? Ja, maar voor u veel klachten nu voor u. Je zit uit de boel te terroriseren en dan wil je in de winkel Zeker, ze weten die kracht te zien. Ja, ik heb gehuurd, hè, dat wordt de Maalberg Bastard. Ja, weet ik. Zeg al lang. Ja, wie de trots op? Jazeker. Ja, maar niet zo van de mensen als dat willen dan. Is dat de jongste? Het is echt geopend te hangen. Ja. Maar zeg Keizer Wilhelm is dat. Oh, oké. Keizer Wilhelm is dat. Zeg ik Geer dat? Keizer Wilhelm. Ja. Hé, is dat Een weg? beetje toezicht houden. Nee, Hier zit Floor. hé, Floor, wie is weg? Oh, gang de mensen. Hij is gevlucht, just met de fiets. Dat was een ander chef. Ja. Zeg, maar wat vind je dan nu van een tour? Het is mijn geld, hè. Ja, hier heeft de pillen altijd vervaardigd voor die jongens. Een pakkige poken. Ja. Ja? Wat van een rot zijn pakken? Allemaal wat veel, benzen drinken, wordt het drinken. Maar dan geef je me weer aan het leren, weet? Hé, wat haakst eraan? Het zou overigens een drugstaats bij je doen. Goedenavond beste lui, het nieuws van TV Prikkellimonade. Goeiedag, dit is het nieuws van TV Prikkellimonade. Mijn naam is Carla. We beginnen met de opiniepeilingen van Loes de Poes. 50% van de genre is artiest. De andere 50% heeft zich opgegeven voor de Voice of Limburg. Er waren deze week geen CD-presentaties, maar wel 3 vakanties naar Turkije en eentje naar Mallorca. En wij zijn niet geweest. Hebben jullie het ook gehoord? Het wordt een horrorwinter. Dit was het nieuws van TV Prikkellimonade. Tot de volgende keer. Wat een druk. Ja, laten we even een flesje plassen. Als er helemaal begint, dus dan neem je te stoppen, daar ga je rekening met. Zeg maar even gedaan. Wat dacht je nou als het regent? Ja, dat is schön van al, hoor. Wat ik had gedaan zitten. Wat gedaan er dan een keer? Dat is de helft doorheen, dat is de zondagbeurt. En wilt je niet weg, joh? Dan krijg je koffie voor Guus. Oh, wat Dat is leuk. wel leuk, We ja. zijn weg, joh, we doen nog niks. Nee, joh, ik vind het nog geweldig. Ik vind het leuk niet dat ik er te zeggen, dat vind ik zeker. We vinden dat sowieso. We hebben wat dat betreft halverveer de jeugd geen weg, hè? Ja, die zien nu en die creperen van Den Haag, natuurlijk. Zeg, Dus als ik vind er het wel bij- akelig mee tussen te zitten. Nee, maar ik vind van maken doen over knoeten, maar ik vind deze flauwekeur. Wat zat iets zeggen, ook bij de ouders wat in de Brusselse poort zitten. Waar zitten die ouders? Wat boeit dat nu? Is toch gezellig? Als ik zo uit ben, zet ik nog ook ertussen. Ja, zit het erbij, kind. Ik zet me nu wel niks ertussen. Gezellig. Ja, laat me eens even niet komen zitten. Niet wel van hem af, hè? Met dat vuur, hè? Niet van hem af, hè? Lekker werk. Ja, die is de best. Pak de kalbas al mee, voor gewoon even naar de commissies. Ja, de jaren die verstreken. En mijn huid is zo druk. Al die kolen, maar sinds ik al veel optimal gebruik, is mijn huid weer ganz gehydrateerd. Ajo, 3 uur, kippenpoep. Nou, even niet! Pip, een misser zijn, een stukje viskip.
Jullie helemaal, jong. Ja, ik heb op tv jou de vrouw. Dan krijg je ooit Oh joh, ik zit met die manier. Ik vond dat allemaal leuk. Joh, alleen maar verteld het nog eens. Dat is niet hier. Nee, Turken toen. En daar? De potsen de schön. Ja, echt? Dat is wel vervelend. Ja, maar dat is niet dan. Dat is helemaal leuk. Vertel dat zo. Vertel dat zo. Ja, maar dat is niet dan. Dat is toch gezellig? Nee, gratis vakantie naar Turkije. Kom ik ook in. Ja, ik heb daar hier. Zeg, wie hij ziet hier? Wat is er gemaakt? Dat is maar nog een gewoon uitrijden. 75. 60. Dat 82. De mensen. En dan nog nu. En dan de kinderen. Die is jonger, hè? Nee, veel ouder. Die is 62. 69. 69. Die gaat En Willy. Papa Willy. En Anneke is 270. 72. 77. En dan rijden we elkaar. Die zien nog allemaal goed doen. En Willy. 11. Willy, daar schat ik 52. Nee, ik ben geen ouder. Willy is met gooi maangen. Kom erbij. Kom eens heen, joh. Wat dat maar zo, hè? Kom joh. Wat dat maar zo. Nee, kom eens heen. Kom eens erbij zitten, joh. Dat is de maand heen. De beste? Welke beste? De beste. Kijk dat je eens even allemaal eens, joh. Ja, maar nee, duur zit er niet op touw. Kom eens, joh. Kom eens erbij zitten. Ja, nou is niet verwacht. Kom erbij zitten. Kom joh. Kom erbij. Bij de hangouwe. Bij de hangouwe. De hangouwe. Zij volgt voor jou. Wat joh erbij zitten. Kom maar, maak eens geen plaat voor jou. Zeg meneer Jo. Ik heb gehuurd tot 4 reden op zich. Dat is steeds warm. Het heet het goed zo mooi. Het wordt steeds warmer. Zeg maar gedraaid, dat is een beetje. Ja, het moest aan de Mevrouw, wie heet je? Ik ben nog een vrouw, ben je een meneer? Lilian. En wat vertelt je me nu juist voor een akelig verhaal? Mijn ex-man 7.500. Wat was met de ex-man? Hè, Ba? En wie heeft hem gevonden? En toen? Hè, Ba? Wat akelig, waar is zijn eigen gestorven? Hè, Ba? Nou, dat is niet niks, hè? Heet je een echte schenk? Zelfs wel verschrokken zien, hè? Ja, de kinderen. Voor de kinderen? Ja, ik had geen contact met de kinderen. Oh. Ja, hier is het hetzelfde. Ja, dat was hier. Akelig, hè? We zien vanzelf aan de brand ontsnapt. Onder brand ontsnapt? Ja, bij ons de straal aan brand. Oh ja, Oh ja, van de Ja, bij brand. mich neven. Ja. Ja. Ja, gewoon barbecuen, hè? Ik niet. Wie wou een barbecue? De buren. Hier heb ik gewoon. En toen vloog het hoes in de fik. Ja, ze weten niet of dat de oorzaak is. Waar? is dat van de barbecue? We waren in de tuin begonnen. Ja, we zijn begonnen. Dus ze weten niet zeker of er een barbecue kunnen. Wordt dat gans afgebrand? Dus de kans afgebrand, ja. Wat van alles zit van de hangouderen. Ja, is goed, dat kan ik vragen. Guus, kom naar huis. Ja, is toe, maar ik heb het niet. Dat is toe. En dan ziet je hier een flinke vrolijk. Nou, dat is bedankt. Dan zien we dan. Alsjeblieft. Voor het weerbericht schakelen we over naar de KNMI. Weer van deze week. Volgens het journaal wordt het een horrorwinter. Met heel veel sneeuw. En heel veel regen. Ja. En man. Adi. Je informatiebalie. Attentie. Meneer Guus. Meneer Guus zich melden bij de informatiebalie. Wie is die Guus? Guus, kom naar huis. Wie? Rodney? Nee, die moet er van even, moet de Guus. Rodney. Rodney. Guus, kom naar huis. Want de koeien staan op springen. De varkens moeten vreten en het hooi moet van het land. Hoe is Guus? Ja, zie je wel. Nou, laat Guus maar eens komen. Onder je kort erbij, Guus. Ja? Guus. We zien TV prikkelen met naad. Allemaal knappe vent. Ja, lekker hè? Zeg Guus, we hebben een zus zijn boete, dus even daar opgenomen. Heb zich nog geen last van die hangover of niet?
Ja, zeker dan. De Malberg was dat, nee? Nee, joh. Je zit het verkeerde naam. Pleetje nog. Ja, alles achtergoed, dus ik krijg af en toe koffie van die. Met melk. Nee, van Guus, hier is niet Guus. Dat is niet Guus. Dat is niet Guus, het Sander. Nee, maar Nou, dan vragen we het gewoon aan Sander. Vraag het Sander. Ja, het is geen Guus, maar Sander. Het is niet Guus, maar Sander. ja, maar ze zeggen dat Guus altijd koffie geeft. Ja, maar zeker. Ja. Guus geeft aan ouderen altijd koffie, klopt dat? Niet dat ik weet, maar Hoe lang weet ik, zeg jij? al heel lang. Vanaf het begin. En die weet niet dat Guus koffie geeft aan de hangouderen. Ik denk niet dat de koffie geven die leven. Dat zag je ze. Of zag ze dat misschien een beetje sarcastisch? Ze liggen hoor. Ze liggen tot de bar. Dat is niet te geloven, die oude. Maar ja, in ieder geval. Nee, Ik vertel. wou zeggen, mooi, niet zo vuil. Je kunt reclame maken voor een zaak. Ja. Ja. En voor wat heeft zich Sander en niet Guus? Wat komt Guus niet? Het eigenlijk Guus, maar iets anders. Rullen in Cognito in de Dat is winkel. een kocht. Maar hoe is Guus? Ik denk dat hij bezig is, want ik moest even komen. Dus, Guus durft zelf niet. Nou, dan doe je maar niet de groeten. Wel, niet de groeten doen aan Guus. Vooral niet te groet te doen. En voor de wel de groeten aan Sander. Sander, bedankt. Bedankt, hè? Hoi, ja. Fijne middag. Hoi, hoi Sander. We zien hij op een groene doordeweekse dag bij een kapeltje en verwellen de lui vragen wat ze vinden van de intolerantie tegenwoordig. Mevrouw, mag je iets gaat vragen? Maar zeker mag je me gaan vragen. Ja. Wat vind je tegenwoordig van de intolerantie van de lui? Dat ze niks meer van elkaar kunnen velen. De intolerantie van de lui, dat ze niks meer van elkaar kunnen velen. Nou, ik moet zeggen, de lui verdragen niks meer van één. Nee, ze verdragen niks meer van één. Nee, daar mag ze niks meer zeggen, hè? Nee, en in deze tijd mag ze helemaal niks meer zeggen. tegen de lui. Meteen goed. Hoor meteen goed. Ik ga eens even een voorbeeldje pakken. Dus zegt van, wat is dat toch een achter... Dat moet je niet doen. Je moet me nu niet in mijn bondmuts komen, want anders word je nu ook goed. Ik kan ook goed worden, ik pak u ook niet. Ja, maar ik vind die muts van u helemaal niet schoen. En trouwens, je kunt gar niks Je moet velen. niet tegen me duien. Ik kan heel veel velen, maar je moet niet tegen me duien, mevrouw. Dat heeft ook met intolerantie. Wie weet jij een mens? Nou, duien moet je niet aan mij doen. Oh nee, dan staat dit dan. Niet aan mij. Alsjeblieft. Oh, zeg hallo. Je moet niet aan mij. De loopt trouwens toch verflikken met die muts. Al heb ik verflikkerd. Ja. Met ons gezien. Ja, die is schoen. Met een bakwanmuts. Nee, die is geen lekkers. Weg. Stommuts. Zie je? De lui kunnen niks. De lui kunnen niks meer velen. Laat me met rust. Laat me met rust. God, mijn... Dat is toch niet normaal. Mijn lapje. Ziet je, dames en heren. Kom mee. Weg. Kom mee. Nee. Kut.